Tussen kunst en kitsch. Tussen kunst en kitsch. Zeker, dat is ook de derde keuze, hè, ertussen. Dat is ook net ertussen. Hebben we wel gehoord van de banaan die geklauwd is in Basel? Welke van deze 6? Het zien er al meer nu. Worden er 6. Welke is de echte kunst of de kitsch? Je kunt gewoon kiezen en dan gewoon verloren. Het is een test. Ja. Toch maar eens, een poging. Nou, ik denk met die banaan. Welke banaan? De linksboven. Verloren, hè? Ja. Gesponsord door Fabrizio, Lonneke. Te veel plekkertjes. Dat is verdacht. Dat kun je gewoon opletten vanaf nu. Plekkertjes is niet goed. Plekkertjes. Dus steef wel af. Misschien is nog een tweede kandidaat. Een blikje lijkt me wel lekker. Dat wordt agressiviteit van lui. Die hebben er kapot getreden en erop geplakt. Maar we gaan doen wat het wordt. Het wordt druk, die heeft van acties. Je gelooft daar, woordkunst. Woordkunst. Maar het is weg. Het wordt weg in Basel al. Dus het is weg. Je kan er niks aan doen. Dus het wordt conceptueel. Ja, dus het wordt een goede keuze, denk ik wel. Bedankt, goede kandidaat. Met Jan. Dankjewel. Dankjewel voor deze kunst en kitsch les. Ik ben er wel wijzer geworden.